Piet Abe en Riet Boeien. Fijn dat je er zit. Want hier zitten initiatiefnummers van het mooie project wat je voert, hè, van die tegels. Dat klopt, ja. Wie zit je op het idee gekomen? Nou, we zaten op een vergadering bijeen en er waren immers in 's-Hertogenbosch geweest. En daar hebben ze die spreuken al langer in het wegdek en ook in gevels soms. En niet alleen spreuken, maar ook soms een gans gedicht. In het Brabantse dialect dus. Want wat hield het project in wat je nu mee bezighoudt? Ja, en we dachten toen, dat wordt ook het voor ons. We hebben ook veel spreuken en we hebben ook dichters en echt die dat hartstikke mooi in de taal kunnen uitdrukken. Dat zoek het voor ons in. Daar bleef het in eerste instantie bij. Totdat we ineens werden dat de gemeente Echt, dus dat winkelcentrum, de voornaamste straat in het kern Echt, zo gaan opknappen. Ja. Met een grenzende plaats en nog enkele straten eromheen. En toen dachten we, nu is het tijd. Als we een kans hebben, dan moeten ze nu grijpen. Ja, en die kans heb je zeker gegrepen, Riet? Ja. Wie zit je dan aan die spreuken gekomen die je op die tegels gaat zetten? Nou, we hadden een aantal spreuken. Die hebben zich wel in het archief. Die werden verzameld. Wie er gaat bijkomen, dat groeide. Maar we hebben ook eigenlijk door publicaties hebben we mensen spreuken laten sturen. Dus, hè. En wat moesten die spreuken aan voldoen? Ze moesten echt een dialectenspreuk zijn. Dat moest dus geen vertaalde Nederlandse spreuk zijn, want dan kan ze er ontelbaar maken. Moest dus echt vanuit het dialect geboren zijn. En daar komt toch nog een flinke selectie aan te pas. Want Lu maakte ook zelf spreuken. Of vond je zelf een regeloede gedichtjes aan. Of maakte zelf spreuken. En het wil niet zeggen dat die niet leuk worden, maar het moest wel origineel blijven. Dus, hè. En hoeveel spreuken zijn uiteindelijk uitgezocht voor op de tegels? Ja, we houden er 400 alles bijeen. Niet allemaal ingestuurd dus. We houden zelf en wat Riedel zag een hoop in het archief. Ja. Maar alles bijeen hebben 400 spreuken. En met een klein comitéetje hebben we er daar dus een 25 uitgezocht. En daarmee zijn we naar de gemeente gegaan. Hè. En toen zag men op de gemeente, we vinden dat geweldig. Ja, ik zeg maar, je hebt gezegd, er komen er 20. Dus je moet nog even een keus maken. Nee, doe Geert het maar. Ja. Geert zijn de deskundigen, ze keren maar 20 goed. Ja. Nou, we worden hartstikke blij met natuurlijk. En dat hebben we dus gedaan. En we houden dus bepaalde criteria. Hè. Wat Riedel zei, het moesten echt Limburgse spreuken zijn. 20 spreuken die alleen over echt gaan, die vinden ze niet. Er is één bijwoordwoord echt in voorkomt. Zo oud als de straten van Echt. Nou, die komt er dus zeker in. Ja, dat kan ik me heel goed voorstellen. Ja. Maar wat betekent dat dan? Dat Echt al heel lang bestaat is. Hè. En als er gezangers hebt wat heel oud is, dan zeggen de lui, dat is zo oud als de straten van Echt. Want Echt heeft dat stadsrechten gekregen in 1343. Oké, nee, dat kon ik niet. Maar er zal er natuurlijk nog heel veel meer zijn die ik niet ken. Neem nog eens een paar van die spreuken op. We hebben een staan, bijvoorbeeld... dat hebben we voor een modezaak gezegd. Als ze nee zei tegen een vrouw, dan hebben ze de vraag niet goed begrepen. Dat vind ik heel erg goed. Ja. Het zit hier helemaal met me eens, hè? Absoluut, absoluut. Ja. Dat vind ik echt heel erg leuk. Je begreep je toch, trek blijkbaar. Tuurlijk, en ik hoop dat de mannen het ook begrijpen, want dat is natuurlijk de boodschap erachter. Maar je zegt, daar zetten van neer voor een winkel. Ja. Maar wie heb je dan die plaats bepaald? Ja, we zijn eerst zelf gaan kijken. Hè? Ja. En toen zijn we nog met een A-nummer rondgegaan. En toen hebben we nog gekeken dat er niks anders gepland wordt. Een fietsenstalling om een boom. Straatmeubilair, wie ze dat noemen. Straatmeubilair, ja. En ja, het moet goed te lezen zijn. En het moet goed te bereiken zijn. Voor jullie die er langs lopen en zo. En op een gegeven moment is het dat gelukt. Ja, ja. Het ludieke wordt eigenlijk, toen heb je een lijst met spreekwoorden, met spreuken biedig. En dan lopen ze door de straat en dan hebben ze de spreuk waar de broer komt, hoeft de bakker niet te komen. Of waar de broer is. Nou, en het staat er voor een voormalige broerie. En denk er, hier ligt die leuk. Ja, hier ligt die absoluut goed. Inderdaad, heel erg leuk. En ze hebben eigenlijk plek gezocht
bij de plaats waar het thuis werd. Hè. En de ene keer lukt dat beter dan de andere keer. Maar je hebt het ook gedaan om eigenlijk het dialect in ere te houden. Ja, natuurlijk. absoluut. En vooral de eerste tegel, die woonzig onthuld wordt. Hè. Daar hebben we tevens een herdenkingstegel van gemaakt van een grote echte hier, René Geurs. René Geurs wordt de oprichter van het gemeentemuseum in Echt. Hij is directeur geweest van de plaatselijke kweekschool in der tijd. Hij is schrijver van het eerste woordenboek in Echt. En hij is ook medeoprichter van de kring Echt van Veldeke. Hij heeft ook in Veldeke Limburg in het hoofdbestuur gezeten. Hij is hoofdredacteur van het blad geweest in Veldeke. Enfin, ga ik maar door. Dat heeft in ieder geval heel erg veel betekend. Absoluut. En die grote echten hier, daar wordt in heel Oost-Gemeenje niks tastbaars van te vinden. En we dachten, nu moet ze dat aangrijpen. En we hebben dus een tekst gepakt uit een gedicht van hem. En dat hebben we dus voor het oud stadhuis gelegd. En daar hebben we dus ook een beetje van René Geurs bijgelegd. Die foto is al geweest en hier zijn er weer gelachen wordt. Dit is dus de herdenking aan René Geurs. de echtenaar. Ja. Een hele mooie foto. Ja, en dat is dus voor het voormalig gemeentehuis op de plaats. Is dat, hele mooie plek ook. Wat is uw levensmotto? Levensmotto, ja. Dat hoor ik me. Zo maar gewoon zeggen, pluk de dag. Hè? Ja, dat kunt er wel leren. Wat zeg je? Carpe diem, pluk de dag. Absoluut. Ja. Misschien komt er ook nog een tegel van. Nou, het is geen platte. Hè? Een paar tegels ook met een wijsheid in, een beetje levenswijsheid. Op een gegeven moment, als ze de plaats voorbij gaat, komt ze aan de kerk in Echt. En het kerkhof. Ja. En hebben we een tegel gelegd. Alles gaat voorbij. Het geluk en het verdriet. En tenslotte het leven zelf. Ah, heel erg mooi. Ja, dat ligt ook ontzettend mooi. Net naar de oprit, de opgang naar de kerk. Dus ja, iedereen zoet hem. Ik werd al dus absoluut de moeite waard vanaf woensdag om zeker een bezoekje te maken. En echt. Ik moet erbij zeggen, nog even 9 zijn er nu geplaatst. Rondje plaats, de plein. En de andere 11 die komen nog als de straat gaat verder. Ja, dankjewel dat je hier wordt. En ik gewoon zeer zeker naar Echt. En ik denk heel veel u toes ook. Dank je.